Welkom naar een korte antwoord van een grote vraag. En de vraag van vandaag is, wat leert de Bibel van de hel? De eerste ding wat ik glaube, is sehr wichtig te verstaan, is dat hel als kracht in staat, als kracht in plaats, zo als hemel is. En zo wanneer de Bibel van hemel reden dat redt van de plaats wat werkelijk is, en zo redt het ook van de hel. Het is interessant dat de Bibel redt meer van de hel als van de hemel reden dat. Het is ook wichtig dat we verstaan, wat passiert in een persoon wanneer ze sterven dat. Die wir hier op de aarde getrennt zijn van God, wil ze nog Sünder zijn en niet vergeven zijn door Jezus Christus. Die worden, wanneer ze sterven dan, ook wieder gaan getrennt zijn van God, wil ze Sünder zijn. Aber wil ze ohne sie dood zijn, du hast nicht mal eine Gelegenheit, dat ze waar zich opmerken kan met God. En wilt zij nog getrennt zijn, zij worden zo blijven voor alle eeuwigheid. En dat is wat het meinen dat, wanneer de Bibel van de hel reden dat. Zo wil laat de hel, of wat wil dat zijn wanneer de persoon in de hel is? De eerste ding wat we in de Bibel lezen dan is dat de hel is de tweede dood. Openbaring kapitel 20, de 14e vers zegt, en de dood en zijn rijk worden in vier zij nan gesmeten. Dit is de tweede dood. Zo wat de Bibel leert, dat de eerste dood is dat we zijn in zin geboren, we zijn geestelijk dood, we zijn van God getrennt, we hebben dat eeuwig leven niet. De tweede dood is, wanneer we sterven, körperlich verstorven, dan hebben we niet meer de gelegenheid, om ons opmerken, Jezus aannemen. En dat nennt de Bibel de tweede dood. En du hast keine gelegenheid van de tweede dood los te komen. De Bibel leert ons ook dat de hel wordt gemerkt, verzoet worden zijn engel. En Matthäus 25, 41 zegt dit. Dan wordt hij today aan zijn linkerzijde zegt, wacht met junt, je vervluchte en een eeuwige vier nemen, dat voor den bijzijn vindt en zijn engel recht gemerkt is. Zo de hel wordt gemerkt, verzoet worden zijn engel en alle die weer jong in God zijn. En wanneer de persoon niet Jezus aangenomen heeft, de Bibel leert, de persoon is nog jong in God. De Bibel leert ook dat de hel eeuwig is. In Psalm 21 zegt dat de straf wordt immer blijven. Zo, dat is niet dat een persoon wordt in de hel zijn en dan wanneer de wisse tijd vergonnen heeft, dan wordt hij ervan los en zegt nee, hel is voor alle eeuwigheid. Dit is ook een staat waar het aanmerkelijk is van terug te komen. In Lucas kapitel 16, 26 zegt dat ze staat. Bovenaan als zwischen ons en jene diepe afgrond, zodat het aanmerkelijk is voor die van hier dort aan te komen en ook voor die van dort hier aan te komen. Zo hier zegt dat het aanmerkelijk is van hemel te hel gaan en hel te de hemel. Wat ik laatste denk, wat we zullen verstaan van de hel, is dat is de staat waar mensen voor alle eeuwigheid getrennt zijn van God, ohne gelegenheid de gemeenschap te gaan met hem. 2 Thessalonica kapitel 1, 8, wat 9 zegt es dit. Dan worden die gestraft worden, die van God niet weten willen en naar het evangelium van Herrn Jezus niet horchen willen. Straf is, eeuwig verloren te gaan en van God getrennt te zijn, weit weg van God zijn heerlijkheid en macht. De Bibel leert ons ook dat de hel wordt ook niet schijn gaan. De Bibel brengt weer dat het wordt vier en warm zijn. In Markus kapitel 9, 48 zegt het, wo warm, niet doodgaan en dat vier niet uitgeht. So, wanneer we aan de hel denken dan, mensen vrouwen vragen, wat is het merk dat een God wordt een persoon tot de hel schenken? De hel is bloos God geeft dat wat mensen gewählt haben hier. En wanneer we entscheiden dan niet Jezus aan te nemen, dan doen we entscheiden dat we in de hel gaan. Dat is niet God wat het verlangen deed, dat is niet God wat het mensen deed, dat zijn wie dat entscheiden dan. So ik wil je van dem ook merken, dat je durven niet eeuwig in de hel zijn. Je kan Jezus Christus aannemen, dat je dat eeuwig leven leven gaan. Ik wil je alle danken van de met mij deze video metmerken. Ik hoop je hebben alle een schöne dag. Gott te zien.